Kantoorwerk tegen de zomerzon. Kijk eens naar buiten. Ik zie felle zon. Het is vandaag 30 graden. Een perfecte zomerdag. En wij zitten binnen, Maar hier is het lekker koel. omringd door rapporten en grafieken. Dat heet kantoorleven. De zomer gaat voorbij zonder ons. Wees niet zo negatief. Ik zou op het strand moeten zijn. En wie maakt dan je rapporten af? Mijn toekomstige ik kan dat doen. Je toekomstige ik zal niet blij zijn. Dat is waarschijnlijk waar. Laten we op kleine manieren van de zomer genieten. Zoals, Lunchen op een terras. dat klinkt leuk. Avondwandelingen na het werk. Beter dan thuis zitten. En plannen voor het weekend. Dat idee vind ik leuk. We kunnen naar een park gaan. Of een picknick houden. Zie je, je glimlacht nu. Misschien is de zomer nog niet verloren. Precies. We hebben alleen een goed plan nodig. Bedankt voor de motivatie. Graag gedaan. En nu weer aan het werk. Geheugenspelletjes. De zomer uit het Jura-tijdperk. Deze zomer is niets bijzonders. Niets bijzonders. Het is erg warm. Toen ik jong was, was het veel warmer. Daar gaan we weer. We bakten eieren op het hoofd van de buurman. Dat kan niet. 2 eieren voor het ontbijt. Ik geloof je niet. De wegen smolten elke dag. Wegen smelten niet zo. Ze werden bosbessenjam. Bosbessenjam, Vrachtwagens bleven erin steken. dit verhaal wordt steeds gekker. De rivier was nog warmer. Laat me raden. Hij kookte? Precies. De vissen sprongen er al gaar uit. Met zout erbij? Nee, alleen met dille. Heel handig. We zagen ook mammoeten op het strand. Mammoeten. Op het strand? Ze wilden ijs. Natuurlijk wilden ze dat. We koelden af door in wolken te springen. Wolken zijn geen zwembaden. Deze wolken waren speciaal. Ik geef het op. Slimme keuze. Ik heb geen idee waar geschiedenis stopt en fantasie begint. Hallo zomer, de laatste schooldag. We hebben het gehaald, Sophie. Ja, school is eindelijk voorbij. Geen huiswerk meer. Geen vroege ochtenden meer. Dit voelt geweldig. Ik ben vandaag zo blij. Wat zijn jouw plannen voor de zomer? Ik wil rijlessen nemen. Dat klinkt leuk. En ik ga in juli naar een kamp. Leuk, ik ga naar zee. Jij hebt geluk. Ik kan niet wachten om te zwemmen. Ik kan niet wachten om nieuwe mensen te ontmoeten. We hebben deze vakantie verdiend. Zeker weten. Herinner je je de rekentoets in maart nog? Ja, die was vreselijk.
We waren zo zenuwachtig. Nu kunnen we erom lachen. De zomer wordt geweldig. 3 maanden vrijheid. En 's avonds videogames. En leuke activiteiten op kamp. Stuur me foto's van het kamp. Alleen als jij foto's van zee stuurt. Afgesproken. We kunnen ook in het weekend bellen. Goed idee. Ik zal onze gesprekken missen. Fijne zomer, Sophie. Jij ook. Tot in de herfst. De strijd tegen een lekker ijsje. Hier is je ijsje. Wauw, het is enorm. Voorzichtig. Het is vandaag erg warm. Dat lukt me wel. Kijk, het smelt al. Oh nee, het beweegt. Lik de rechterkant. Ik probeer het. Sneller, kapitein. Dit is een grote missie. Er komt een druppel naar beneden. Ik zie hem. Pak hem voordat hij ontsnapt. Gepakt. Goed gedaan. Wacht. Nu smelt de linkerkant. Val de linkerkant aan. Ik heb meer snelheid nodig. Het ijsje wint. Niet vandaag. Er zit ijs op je hand. En op mijn shirt. En op je neus. Deze strijd is zwaar. Ga door. We kunnen nog winnen. Ik geloof in ons. Pas op, het grootste stuk valt. Nee. Het is op mijn schoen gevallen. Het ijsje heeft gewonnen. Maar het was leuk. Hitte in de stad. Geen airco. Het is hier zo warm. De airco doet het niet meer. Slechtere timing bestaat niet. En buiten is het ook erg warm. Ik voel me als een gebakken aardappel. Een heel ongelukkige aardappel. We hebben een plan nodig om af te koelen. Ik heb een idee. Vertel. Zet ijs voor de ventilator. Dat klinkt slim. Ik zag het op internet. Dan moet het wel waar zijn. We kunnen ook natte lakens ophangen. Voor de ramen. Ja. Als hittestrijders. Ik ben klaar voor de strijd. Koude douches helpen ook. Ik heb er vandaag al 3 genomen. Neem er dan 4. We moeten de verhuurder bellen. Zeker. De airco moet gerepareerd worden. En hij moet ervoor betalen. We sturen foto's. En een video waarop we wegsmelten. Goed bewijs. Heel dramatisch bewijs. Laten we hem nu bellen. Voordat we soep worden. Kleding shoppen. Klaar voor het strandseizoen. Hallo, ik heb vandaag hulp nodig. Natuurlijk. Waar zoekt u naar? Ik ga binnenkort op vakantie. Dat klinkt leuk. Ik heb kleding voor het strand nodig. Ik zal u een paar opties laten zien. Deze jurk ziet er mooi uit. Hij is gemaakt van licht linnen. Hij voelt heel comfortabel aan. Hij is perfect voor warme dagen. Wat vindt u van deze bikini?
Hij heeft verstelbare bandjes. Dat is erg handig. Veel klanten vinden dit model mooi. Ik weet niet zeker welke maat ik nodig heb. We kunnen een andere maat proberen. Goed idee. Hoe voelt het nu? Veel beter. Mooi. Kijk ook eens naar deze sandalen. Ze zijn heel zacht. Je kunt er uren op lopen. Perfect voor een wandeling langs het strand. Ze passen ook bij de jurk. U heeft een goede smaak. Thank you. Ik help graag. Ik denk dat ik alles heb gevonden. Geweldig. Zullen we naar de kassa gaan? Ja, ik ben heel blij met mijn keuzes. Fijne vakantie en geniet van de zon. Winterliefhebber tegen zomerliefhebber. Ik haat deze hitte. Ik hou van dit weer. Ik smelt weg. Ik kom net van het strand. Dat zie ik. Je bent veel te vrolijk. De zon geeft mij energie. De zon neemt mijn energie weg. Waarom houd je een zak diepvrieserwten vast? Dat zijn nu mijn beste vrienden. Dat is een beetje vreemd. Zegt degene die geniet van 35 graden. De zomer is geweldig. De zomer is een grote oven. De winter is erger. Nee hoor, de winter is perfect. Je hebt 5 truien nodig. Ik kan tenminste meer kleren aantrekken. In de zomer kun je zwemmen. Ik kan niet in een zwembad wonen. Je kunt elke dag ijs eten. IJs wordt binnen 2 minuten soep. Mensen lachen meer in de zomer. Omdat ze in de war zijn door de hitte. Zo werkt het niet. Kijk naar mij. Ik praat tegen diepvrieserwten. Dat is waar. De winter heeft sneeuw en warme chocolademelk. De zomer heeft stranden en zon. Laten we het oneens blijven. Goed, maar je erwten beginnen te ontdooien. Gezellig met het gezin in het park. De perfecte picknick. Deze plek ziet er perfect uit. Ja, onder deze grote boom. Laten we het kleed hier neerleggen. Goed idee. Kijk naar die vlieger daar. Hij vliegt heel hoog. En de hond rent overal rond. Zoveel energie. Hebben we genoeg broodjes? Ik heb er 8 gemaakt. Dat is misschien niet genoeg. Misschien heb je gelijk. Onze zoon krijgt heel snel honger. Vooral na het rennen. Hebben we de zonnebrandspray meegenomen? Laat me in de tas kijken. Zeg alsjeblieft ja. Ja, hij zit erin. Mooi. Crisis voorkomen. Wat zullen we na de lunch doen? Misschien badminton spelen. Dat klinkt leuk. Ik hou van rustige dagen zoals deze. Ik ook. Geen haast. Geen lawaai. Alleen familie en frisse lucht. En koude limonade. Ik denk dat iemand het eten ruikt. Kijk. Iemand komt deze kant op rennen. Kom hier, kleine kampioen.
De perfecte picknick kan nu beginnen. Hardlopen tegen de hitte, op zoek naar koele ochtendlucht. Goedemorgen, Leon. Goedemorgen. Het is nu al warm. We hebben pas 2 kilometer gelopen. En ik zweet nu al. Juni is erg warm geworden. Te warm om te hardlopen. Mijn hart moet vandaag hard werken. Dat van mij ook. Heb je genoeg water meegenomen? Ja. Een grote fles. Slimme keuze. Jij moet ook meer drinken. Ik weet het. De hitte is zwaar. De lucht voelt zwaar aan. Hardlopen is nu veel moeilijker. Mijn normale tempo is weg. Hier ook. Dit weer neemt onze energie weg. En het maakt trainen minder effectief. Het kan zelfs gevaarlijk zijn. We hebben een beter plan nodig. Ik heb een idee. Laat maar horen. We beginnen veel vroeger. Hoe vroeg? Om 5 uur 's morgens. Dat klinkt pijnlijk. Minder pijnlijk dan deze hitte. Goed punt. Laten we dat doen. Mooi. De volgende loop begint voor zonsopgang. Verbrand op het strand, slachtoffer van de juli-hitte. Doe voorzichtig. Het doet pijn. Je lijkt op een grote rode kreeft. Dit is niet grappig. Een beetje wel. Mijn rug staat in brand. Dat heet zonnebrand. Ik denk dat ik licht geef. Misschien kun je als lamp werken. Heel grappig. Blijf stilzitten. Ik smeer crème op. Auw, voorzichtig. Je had zonnebrandcrème moeten gebruiken. Ik dacht dat het wel goed zou gaan. De zon dacht daar anders over. Ik was maar een paar uur buiten. 6 uur is niet 1 paar uur. Ik heb een fout gemaakt. Een heel rode fout. Ik voel me alsof ik in een vulkaan zit. We kunnen een ei bakken op je rug. Doe dat alsjeblieft niet. Ik zeg alleen dat het mogelijk is. Gaat dit ooit over? Ja, maar je gaat vervellen als een slang. Dat klinkt vreselijk. Het ziet er ook grappig uit. Ik beloof zonnebrandcrème te kopen. Goed. Koop een grote fles. Nee, ik koop een hele doos. Dat is het slimste wat je vandaag hebt gezegd.